Waar zo'n die DJ K. Wilder en Acoustic eens wezen? Het zo'n samen drie Duitse producers wezen kennen. Oh, es ist ein bisschen von Smooth und ein bisschen von Smash und wieder so, ja. Im geradeaus, das ist immer ganz gut. Het binnen gewoon Nederlanders natuurlijk. Hoe is dit Sata Stormkaan? We zijn door Tap de Leeuwarden gevraagd om een openingsact te gaan maken. En we hadden al een cd geproduceerd met Pasveer datzelfde jaar. Waar een bonus track, een soort van dance track op stond. Bewerking van Jikke Jikke. En dat hebben we uitgebouwd met een brassband erbij. Omdat het toch een Taptoe evenement is, dachten we, nou, dat is hip om die korpsen een soort van ultieme crossover te verweven in dancemuziek. En dat live te gaan versterken. Hey DJ K, als je misschien ook bij een korps zitten dan? Toevallig ook bij het Pasveerkorps. En daar kennen wij elkaar eigenlijk van. Ik ben iets later bijgekomen, de 12e. Ja, ook slagwerker. En eigenlijk, we zijn vroeger ook nog met z'n drieën ooit eens begonnen met het hele slagwerk dance project. En ja, ik heb een keuze gemaakt om te draaien uiteindelijk. En nu zijn we met z'n drie, inderdaad. Dat is wel heel grappig, hoe het cirkeltje dan weer samenkomt. Zit nou het hele korps alle weekend te stemmen op je clip? Ja. We hebben niet iedereen gedwongen om te stemmen, zeg maar. Nee. Dus ja, ik denk dat... Nee, ze hebben wel vrijwillig gestemd. En dat ze er ook trots op zijn dat ze te zien zijn. Op tv. Ja, nevens mij, het wordt het nog wel een paar weken met je. Ja, ik hoop, het is toch hartstikke leuk. Ja. Nummer 1.